Hoi, welkom bij deze nieuwe video. Zoals je hem zijn kennen, zit ik nu op mijn Betsy. Ik ben weer waarom Ilauwet. En ja, ik ben eigenlijk al een tietje weer waarom. Maar dat maakt het net iets. Ik had echt super leuke herinneringen in Curaçao, maar ik ben eigenlijk best wel blij dat ik nu weer waarom ben. In het prachtige Lauwet. Daarom neem ik je uit mee in een dag in mijn leven weer waarom in Lauwet. En ook ken ik dus alle dingen van die ik op Curaçao net waan koen. Maar in Lauwet wilde ken. Joet het is de ultieme Friesland dag. Dus ik moet wel even passend gekleed. De Friesland trui is back. En de Friesland sokken mag ik net ontbreken vanzelfs. Nou, wat ik het meeste mis heb is vanzelf de Aardehout, de Oldenhoven. Ja, daar steen ik nou heel mooi voor. Dit is dus de Aardehout en deze is heel lang niet gebouwd. Eerst toen er een orenkerken. En het weer is de bedoeling dat de Aardehout de grootste tour van heel Nederland weer zoeken. Alleen Lauwet is gebouwd op terpen, dus op heuvels. En daar kon een scheef in. En toen koen ze hem net heen gebouwen, want ja, dat voelde erop. Nou, ik ben ook toch toerist in eigen stad om het uitzingen. Dus ik ging wel even naar deze leuke toeristenwinkel. Wauw. Op Curaçao zie ik echt nergens leuke winkels. Dus ik ren nu op de Nijstad van Lauwet. En ik denk dat ik even shopping ga, want ik heb dat gewoon heel erg gemist. Nou, we hebben gescoord, ja. Ik ken net bij waarom in Friesland wezen en net een stukje oranje koeken eten. Nou hé, ik ben weer thuis. En dan zie ik je nou in Charlotte wat ik al gekocht heb. Sokken, hoesdoekjes, een soort jurkje, panties. En zelfs de oranje koeken. Oké, dit jurkje wat ik gekocht heb vind ik dus echt heel erg lelijk. Echt heel lelijk. Ik ben echt een soort non of zo. Dus ik denk dat ik deze zo gauw mogelijk weer rondbreng. Maar ik durf van nou wel even wat oors weer aan. Dan is het no tijd voor de oranje koeken. Nou, de oranje koeken is achter de kiezen. En het weer heerlijk, noffelijk, lekker stukje. En nu ben ik onderwijs naar de kapper. Want ik ga spontane kappersafspraak maken. En ik weet eigenlijk nog net ook dan wel in hier, maar dat zullen we wel. Tada, de kapper. Let's go. Dat kijk ik gewoon van. Blauw. Bij 10.000 likes weer ik blauw. Zit erin, hè? We zijn kappertje klaar. Hey yo! Crazy. Nou, zakjes me hier even goed zijn. Het is dus donkerder en kwatter. Ik vind het wel leuk, denk ik. En als het net zo is, het kost me 100 euro. Dus ja, we doen gewoon alsof het mooi is. Want dan heb ik die 100 euro voor het gooien van niks. Ik ben nu onderwijs naar mijn werk, maar wat ik heel erg mis heb in Nederland is zelf lekker fietsen. Maar dat ken ik op Curaçao net. Oh ja. Ja, hier alsjeblieft. Ik ren nu weer om van mijn werk. Stek. Daar. En we hier nemen een team Oerlis en proeverij van uw nieuwe kaart. Alleen ik vond het een beetje ongemakkelijk om daar te filmen, want ik werk hier er nog maar correct. Dus oké, ik ben nu in thuis. Dus het is tijd om de lekkere, comfortabele chillkleren om te doen. Zo, ik ben helemaal in mijn element. Ik heb hier nog sushi oer van Juster, dus dat ging ik lekker opeten. En er is een nice seizoen van Stranger Things. En dat is echt een van mijn favoriete series, dus dat kijk ik eens fan. Superleuk. Sushi! Oké, ik heb mijn make-up er halen, zoals je kent. En ik heb nog steeds honger. Ik ben echt een beetje een vreedzakje. Ik heb hier in deze toaster een lekker stukje suikerballen. En ja, als het dus één in de toaster is, wordt het heel lekker warm en knapperig. Ach, genieten. Nou, de dag is alweer haast voorbij. Ik ben al helemaal klaar om op bed te gaan, zoals je kent. Ik heb eigenlijk haast alles wat doen. Want ik ben in Friesland wandelen, ik heb fietst, ik heb de aardehout, ik heb oranje koeken en suikerballen eten. Geslaagde dag. En dan zie ik je de volgende keer wel weer. Vergeet net te liken en even te abonneren. En ontzettend doei!